Sembra sia Lucca. Die perskamers bij de Engelse tegenwoordig ook komen. Dottore. Zoals ik zei, dat gaat wel goed komen. Mijn vader zei ze moeten heel hard trainen. Ja, dat is wel inderdaad nog een dingetje die ik vergeten ben te vermelden misschien. Want met name in de voorbereiding, in de pre-season zeg maar, hebben we 2 trainingskampen gehad. Ciao, ciao. Waarin je elke dag gewoon dubbel traint.